We gaan een tiertje in het buitenland wennen en dat wie in Qatar. En onze oudste zoon die had toen hockey spelen. Dit waren toen dat waren georganiseerd door Nederlanders. Daar waren ook alle andere nationaliteiten hartstikke welkom. Mijn woffen namelijk Nederlanders. En op een gegeven moment toen kreeg mijn man een aanbod om in Nederland te komen werken. En toen had mijn zoontje zei van, ik wil best wel naar Nederland, maar dan wil ik toch wel heel graag nog hockey spelen willen. Maar goed, aangezien in Dokkum geen hockey is, hebben wij toch, dan is dat een taak aan u om dat op te starten. Wij denken dat het de perfecte toevoeging is voor Dokkum. Het kan een behoorlijke regiofunctie hebben. Dokkum zet zichzelf wel op elkaar met al die andere evenementen en met de middenstaan. En wij denken dat hockey er een perfecte aanvulling op is. De dichtstbijzijnde club is Drachten en Ljout. En dat is de 4 voet voor de meesten. We zouden eerst gewoon in het Lieds beginnen en toen zeiden we dat Animo eigenlijk zo groot was dat wij eigenlijk het bredere om moesten pakken en nog groter om moesten pakken. En dat het eigenlijk echt serieus was dat we in januari, denk ik. Dus ja, toen ben we zelf maar wat gaan googlen en pionieren en shit van hoe zet überhaupt een vereniging op? Want daar zijn wij verder dus echt net in bekend. Ik zag een berichtje op Facebook voorbij komen van Niek dat er een hockeyclub werd opgericht in Dokkum. Toen dacht ik, daar moet ik bij zijn. En toen heb ik Niek een berichtje gestuurd van ik wil je graag helpen, mocht je hulp willen. En dat was eigenlijk meteen een hele positieve reactie van ja, graag. Het begint behoorlijk warm te krijgen en we verwachten Juwets aan, mag ik goed zeggen voordat ik leer natuurlijk. Ik denk een Lietse 40 ben. En dan krijg je pas echt body. En wij kunnen het idee wel hebben, maar als het net oppakt wordt door de leden of door de gegadigden, dan wordt het echt niks. Misschien is het toch populairder dan we denken, want we hebben natuurlijk best wel veel aanmeldingen. We hopen natuurlijk wel uiteindelijk ook wedstrijdjes, toernooitjes te gaan doen. Ik heb zelf ook in Leeuwarden gehockeyd en er is binnen de Friese provincie en de steden zijn er zeker wel competities. Dus daar hopen we uiteindelijk wel aan mee te doen. Ja. Het is een hele leuke en sportieve sport. Het heeft heel veel techniek en het is heel fijn om voor ben om rond te rennen. Zeg maar alle balsporten eigenlijk. Wat wij zeggen is gewoon, viel het ervoor om een orensport te proberen. Je mag die zeker aanmelden via onze website. Dan kun je altijd proeftrainen. Maar het moet net zo wezen dat het tingst bij orensporten van dat moet ik op Jan of ik word daar maar van. Het is echt puur, wij willen de breedte sport in Dokkum deel zetten. En wij hopen dat gewoon meer bij sporten gaan. En we willen net leden bij iemand oors wij loeken. Deze regio, wat is Friesland, dat is echt nog een witte vlek op de kaart van hockey. Er is genoeg aanbod, alleen het zal net op de Rio stand wijzen van Anjem, Damwoord en Driessen. Je bent van harte welkom, dus als je hem, als je hem zin hebt om te komen, we binnen 3 proeflessen binnen gratis. Wij zullen de potentie in en wij denken dat het goed komt en daar geloven wij ook in. En we gaan er gewoon volle 100% voor.